Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De delegaties van de parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten staan op één lijn voor wat betreft het voorstel van Nederland over een geschillenregeling. Dat zegt parlementariër Anna Maria Poletta vandaag in de Extra. In 2015 waren de 4 parlementen het eens over een voorstel voor een dergelijke regeling. Maar wat nu op tafel ligt, lijkt er totaal niet op, aldus Poletta. Zij wil vandaag weten wat de Nederlandse delegatie vindt van dit voorstel. Meer nieuws over het IPCO, het Interparlementair Koninkrijksoverleg. Vandaag zijn delegaties van de parlementen van Nederland, Curaçao, Aruba en Sint Maarten aan een vergadering waarbij onder meer de vluchtelingenproblematiek op de Antilliaanse eilanden op de agenda staat. Curaçao wil van Nederland weten of er daadwerkelijk hulp gaat komen. Nu blijkt dat niet alleen Aruba en Curaçao problemen hebben met de opvang van Venezolaanse vluchtelingen, maar ook in Sint Maarten steeds meer mensen vanuit Venezuela hun heil proberen te zoeken. Werknemers van Insel Air zullen nog even geduld moeten hebben tot 15 januari. Dan komt er meer duidelijkheid over de toekomst van Insel Air. Dat zegt vakbondsvoorzitter Wendel Meulen. Gisteren was er een bijeenkomst met de werknemers van Insel Air en daarbij waren er veel vragen. Sommige vragen konden beantwoord worden, maar volgens Meulen is het vooral belangrijk wat er 15 januari gaat gebeuren. Want dan komt er meer duidelijkheid over de garantiebrief die Intercaribbean Airways op tafel moet leggen om verder te gaan met de overname van Insel Air. Fuikdag 2019 was een succes, maar er is wel veel troep achtergebleven. Dat is de conclusie van de eerste clean-up in het gebied rond Fuikbaai. Vrijwilligers hebben opgeruimd tot een diepte van 3 meter. Aanstaande zaterdag zal er nog veel verder gecleand worden, maar tot nu toe is er al best wat binnengehaald. Het gaat vooral om spullen die mensen hebben weggegooid na het drinken, maar ook artikelen die je meeneemt om lekker een dagje op het strand door te kunnen brengen. Alleen bleven die helaas deze keer achter op het gebied. Speciale dienst gisteravond in de kerk van Santa Maria, waarbij alleen mannen in de kerk waren. Het was een dienst onder leiding van pastoor Curtis Meris. Het werd te druk bezocht en de bedoeling is dat er meer van dergelijke diensten zullen worden gehouden. Wellicht gaat Bonaire ook meedoen in het project waarvoor eind vorig jaar een akkoord is gesloten tussen Curaçao en Aruba over de introductie van een fast ferry tussen de 2 eilanden. Die staat nu gepland voor tussen Aruba en Curaçao, maar Bonaire wil ook meedoen en daar wordt over gesproken. Zo zou het vanuit San Nicolas gaan vertrekken. De Extra meldt het en er zal meer over gesproken moeten worden voordat het daadwerkelijk rond is. Maar het idee krijgt steun van alle betrokkenen ABC-eilanden verbonden met 1 ferry. Er is een grote brand uitgebroken in een olietanker voor de kust van Hongkong. 1 persoon is daarbij overleden en meer dan 20 mensen moesten van de tanker weggehaald worden. Op dit moment wordt geprobeerd de brand te blussen, maar dat is niet makkelijk. Zoals op de beelden te zien is, gaat het om een enorme brand. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Vida. Tayen di pregunta y yen di reto. Nos turque crece. Nos turque 1 millón mañana. Vida también tayen de oportunidad. Nos actitud y nos acciones de awe that determinamos vida de mañana. Bang duna tur dia e millón con cada uno de nos ting de nos mes. Bang optimista. Banda comprometer, banda determinar. Passou, dedicação, coragem e perseverança te dá uma esperança e te traz caminho para êxito. 1 milhão amanhã te começar a ver. 1 milhão amanhã te começar a abo. Gerencia de Refinería Isla te desea Pueblo de Curaçao y Tour Trabajador de Refinería Isla en particular, feliz Día Nandi Fiesta y un próspero 2019. Refinería Isla, con corazón a comunidad.